Hallo, vandaag hebben we een uitdaging. Wow. We gaan het eten uit de tekenfilms proberen. Wie ben jij trouwens? Ik ben Sneeuwwitje, want ik haat Sneeuwwitje. En ik ben. Raad eens wie ik ben. Minion. What? Nee, ik ben Homer van de Simpsons. Nee, je bent Minion. En jij? Ik ben Grinch. Nee, wacht. Michelangelo. Uit welke tekenfilm? Ninja Turtle. Oh ja, geweldig. Zie je die nummers daar? En achter die nummers staan tekenfilms. Laten we het eten uit de Ik wil tekenfilms beginnen. proberen. Ik wil beginnen. Wacht, eerst de regels. Iedereen beoordeelt de gerechten van 0 tot 100. Oké, laten we gaan. Oké, laten we gaan. Ik kies nummer 4. Ik kies nummer 8. En ik kies nummer 16. To, het geheime leven van huisdieren. Ik heb alleen het eerste deel gezien, wachtend op het gerecht. Het is Shrek. Wat denk je dat het zal zijn? Misschien aarde. Ik weet het, ratten. Ik zag daar ratten. Ja, gekookte ratten. Het is Bunny met de wortel. Simpsons, hoe kan dat? Ik ben zo verrast. Dat wordt een donut. Donut, donut. Laten we onze gerechten maken. We zijn er al. Jij eerst. Ja, jij bent eerst. Phew. Ik wist het. Ik vind de geur van hondenvoer lekker. Okay. Ja, kijk naar jou. Kun je? Oh, oeps. Het is als medium. Medium selfie. Ik heb iemand gevonden om dit eten te proeven. Niet voor mij. Het is Loek. Vind je het lekker? Tuurlijk. Mijn beurt. Wat verwacht je? Ratten. Wat is dat? Wat? Dat heb ik niet in de film gezien. Oh, wat is dat? Het is een oogje soep, je moet het drinken. Drinken. Nee, Maria, het is niet om je handen mee te wassen. Excuse me. Je moet het drinken. Het is soep. Drink het. Water met citroen. Weet je, het is als zoet ijs met ketchup. Het is zoet, maar met ketchup. Met de ketchup, waarom? Ik haat ketchup. Het is geweldig. En het is mijn beurt. Ben je klaar? Wow. Suikerspin. Suikerspin. Weet je hoe je het moet gebruiken? We moeten daar suiker in doen. Ja, maar niet te veel erin. In het midden. Hier. Okay. Ja, ik denk dat dat genoeg is. Oh, suikerspin. Echt. Probeer nu, blijf proberen. Ik ben klaar, denk ik. Ja, Here I pour caramel over the cotton candy. Wat nog meer? Ik zal proberen. Zo lekker. maar nu de beoordelingen. Jij eerst. Ik geef dit een 1, omdat dit zo slecht is. En 1, want je kan het niet eten. En jij? 0. 0. Oké. Ik zal ongeveer 90 punten geven. Oh, 90.
dat is zoveel. Ik liep 10 punten achter. Misschien krijg ik iets lekkerders. Ja, oké, laten we naar de volgende ronde gaan. Oké, volgende ronde. Ik kies nummer 7. 5 voor mij. En 21 voor mij. Oh, Coco. Geheim van Coco? Ik weet het niet. Tacos uit Mexico. That's what I thought you said. Laten we gaan. Oh, Hotel Transylvania. Het zal iets griezeligs zijn. Ik denk dat het gelei gaat worden. Ik zag dat er geleiwormen en een mummie waren. Ik heb deze film niet gezien. Wat Chinees eten, denk ik. Ja, oké, laten we gaan. Ik heb hier een bord. Mexicaans eten. Hou je van Mexicaans? Wat is dat? Oh, dat ziet er zo gaaf uit. Specerijen. Ja, dat is waar. Wat is dat? Ik weet het niet. Ik probeer eerst deze drank. Deze drank ruikt daar naar specerijen. Ja, het is melk met kaneel. Ik denk dat het kaneelbroodjes zijn, omdat er hier veel kaneel is. Ik denk dat het iets is gemaakt van deeg, iets gebakken. Oké, laten we het broodje proberen. Een beurt. Garnalen en reuzenei. Oh nee, ik ga het niet eten. Maar je moet wel. Nee, ik doe het echt niet. Je moet wel. Sorry, maar je moet wel. Ik kan garnalen eten. Oké, probeer garnalen. Zijn ze goed? Ja, maar ik kan me niet voorstellen hoe ik dit vreemde ei kan eten. Je moet het gewoon proberen. Proberen. Ja, Oké, ik zal het proberen. Bah. laten we gaan. Hoe is het? No way. Smaakt als een echt ei, maar het is als gelei, zie je. Ja. The devil lizard. The devil lizard in the highest for spleens and blankets. Excuse me? Waarom is het zo donker? Nee, Laten we nu naar Maria gaan. ik ben klaar ermee. Ja, Mijn beurt. Gewoon Chinees eten, rijst en gewone eieren. Basis kippen-eieren. Look, you get porridge. And it's happy to see you. Ik heb geluk omdat ik stokjes kan gebruiken. Spek. Je hebt ons bedrogen. Hey, je kunt de stokjes niet op de juiste manier gebruiken. spek is zo lekker. Kan ik je laten zien hoe je de stokjes gebruikt? Eet het op. En het ei. Je moet het gewoon proberen. Het was zo lekker. Beoordeel dit ook. Misschien 95. 95. 95. Het is lekker. En het is geen struisvogelei. Ik hou van garnalen. Dus 100 voor garnalen en 0 daarvoor. Maar je moet het hele bord beoordelen. Het hele bord zal tussen 100 en 0 zijn. Dus het is 15. Oké, dat was zo lekker en de broodjes zijn echt goed. Mijn score voor dit gerecht is 93 punten. Hey! Hé, we hebben nog zo'n 15 gerechten meer. Dit gerecht beoordeel ik met 93 punten. Dit is lekker. Ik kies nummer 19. Nummer 11 voor mij. Ik kies nummer 1. Oké, laten we kijken. Nummer 19. Ik ben zo opgewonden. Monsters Incorporation. Oké, papa, laten we gaan. Spongebob, Visburgers. visburger of hotdog. Garnalen. Garnalen zijn hun vrienden. Cartoons. Ze kunnen hun vrienden eten. Excuse me? Sneeuwwitje. Dat ben jij. Ik heb deze film nooit gezien, dus ik weet niet wat er kan zijn. Oké, begin. Gekleurde ogen. Ik vind het leuk. Oké, de middelste.
Dus het is room. Room, lekkere zoete room. No, don't worry. It's lemon. Mijn beurt. Doe open. Het is koud. En het is Krabsburger. krabsburger, reuzenburger. Oh, mijn hemel. Delicious and mouth-watering Krabby Patty. Dikker dan je hoofd. En de krab. Wow! Oh, Maria, kijk. Haha, wat zit erin? Krabsticks en uien en tomaat en kaas. Druk erop. Probeer een poot. Sorry, meneer Krab. Mijn mond is groot. Ja. Niet slecht, maar het is koud omdat het van onder water komt. Nu is het mijn beurt. Wat? Appels. Karamel. Ja, karamel. Karamel, appel met karamel. Eigenlijk haat ik karamel. Geweldig. Wacht even, het was vergiftigd. Wat zal er gebeuren, Maria? Nee. Je lacht alleen maar. Alle beoordelingen. Voor mij is het geen ijs. Het is gewoon room. Lemon. Ik geef dit gerecht 65 punten. Het is 65,5 punten. Ik geef 0,5 omdat het koud is. Mijn beurt. Laat eens zien hoeveel punten. Misschien 23 hiervoor, omdat ik appels met karamel haat. Dus zo en zo is het 23. Volgende ronde. Volgende ronde. Laten we gaan. Volgende. Ik kies nummer 10. 14 voor mij. En 9 voor mij. 1, 2, 3. Hoe is dit mogelijk? Pizza, ja, het is pizza. Hoe kan dit mogelijk zijn? En mijn beurt. En dit is Gravity Falls. Ik denk dat het gaat worden. Je weet wel, deze pizza, pizza van taart en taart van pizza. Cake flavored pizza, pizza flavored cake, and one more treat. De baas is een baby. Oké, laten we gaan. Oh, kijk eens. Ik ben zo enthousiast. Wat is dat? Kun je het eerst maken? Ja, oh oké. Tada. Excuse me? Wat moet ik eten? Sokken. Sokken. Nee, het zijn echte sokken. Oh, nee. Het is walgelijk voedsel. Je moet dat eten. Probeer het, Maria. Wat is dat? Oh, je weet wel. Dit is eten voor baby's met broccoli. Okay. En het is mijn beurt. Doe ook open. Ik denk dat het iets lekkers is. Wow! Wat is dat? Wat? Ruikt goed. Ruikt echt goed. Ik wil het proberen. Hopelijk is het lekker. Voelt als zoete aardappel. Aardappel. Het barst los in mijn mond. Hoor je het? Wat? Ik kan het niet zien. Wat ben ik aan het doen? Wat doe ik hier? Jongens, jullie zijn me vergeten. Is pizza. Hey! Mutant, geen mens, geen schildpad. Het is een dierenmutant. Nu de punten. Dit is 75 punten, echt. Ja, 75.
Ik hou van pizza met pepperoni, maar niet alleen kaas en tomatensaus. Maar het is zo lekker. Voor mij zijn het 40 punten. 40, maar waarom? Ja, te zoet voor mij. En kijk eens naar deze rommel. Het is door dit gerecht. Misschien 0 punten, omdat. Wat vind je van de creativiteit van dit gerecht? Oké, 2 punten. Dank je, mama, voor 2 punten. Heel erg bedankt. Volgende ronde. Volgende ronde. Ik heb nog steeds honger. Volgende ronde. Mag ik eerst kiezen? Natuurlijk. 20. 15. En mijn nummer is 6. En het is ratatouille. Scooby-Doo. Hondenvoer. Niet weer. Banaan, banaan. Oké, ik ben eerst. Laat mij eerst. Voor de eerste keer wil ik eerst zijn. Ben je klaar? Ja. Ik ben niet klaar. Wat is dat? A double triple decker sardine and marshmallow fudge sandwich. Wow. Wolkenkrabber sandwich. Zo lekker kun je een beetje delen. Het is van mij. Mijn beurt. Nee, dit is mayonaise. Aardbei met mayonaise of kaassaus. Omdat vrienden en kaasvrienden. Is dat? Kaassaus. Kaassaus. En het is goed. Ja. Now taste this. Whole different thing, right? No. Ouch. Wat is dat? Guacamole taart met avocado. Avocado, het is best goed. Goed. Ja, laten we de scores doen. Ik geef dit gerecht 57 punten. Ik houd 50% van avocado, maar dit ding voegt 7 punten toe, dus 57. Ik geef ongeveer 50 punten. Waarom? Het is saai, het is lekker, maar het is saai. Het is gewoon een sandwich. Het is gewoon basisvoedsel. Ik denk misschien 80, omdat de aardbeismaak zo sterk is. Dus ik voel niets dieps. Laten we gaan. Volgende. Oké, wat is de volgende? Volgende ronde. Ik kies. Ik kies Ik kies 2. Ik kies 2. 13. 12. Ik hoop dat het dumplings worden. Bel en het beest. Luca, Italiaans pasta. pasta. Laten we kijken. Ik verwacht pasta. Wat is dat? Wat is dat? Is het zoet? Nee, pittig. Ik weet niet wat dit is. Of niet? Niet lekker. We houden je in de gaten. Mag ik nu openen? Nee, mijn beurt. Oh, pasta. Excuse me? Ten eerste, het is groen. Ja, het is allemaal groen. Waarom is deze pasta groen? Probeer deze saus. Saus. Ja, probeer ook de pasta te eten. Ik kan niet herkennen wat voor saus het is. Het is heel erg pittig. Ik kan niet begrijpen wat ik aan het eten ben. Bring it del pesto. Oké, mijn beurt. Het ziet er niet uit als iets lekkers. Hoe ruikt het? Zoals kaas. Zoals een kaas. Oh, zo lekker. Lekker, echt. Ik weet wat dit is, maar ik ben de naam vergeten. Ben je klaar om dit te beoordelen? Ja, mijn beoordeling voor dit gerecht is 46.
goed, maar niet goed. Ja, precies. En mijn beoordeling is 20 punten. 20. 20 punten. Waarom? Te veel eten op de een of andere manier doen, maar het is pasta. Iedereen houdt van pasta. Maria, wat is jouw beoordeling? 5 punten. Ik weet niet wat dit is. Chinees of Japans eten. Nog steeds 5. Laten we naar de volgende ronde gaan. De laatste. Ja, de laatste. Laatste smaak. Ik kies nummer 3. 18. 17 voor mij. Geen keuze. Geen keuze. Laten we gaan. Ik heb geen keuze. Laten we gaan. Oké. En mijn tekenfilm is... Het is Trolls. Mijn tekenfilm is Cars. No way. Uitdaging voor ons. Hey man. Je moet deze film eerst bekijken. Het is Cars. Dit is Lightning McQueen. Maar de film is Cars. Cars. De film is... Madagascar. Laat mij het eerst doen. Supra. Ruikt het goed? Ruikt heel goed. Als het niet lekker is, deel ik het. Zeker. Okay. Oh, dit is gewoon ijs. IJs lijkt op een auto. Nu wil ik eraan beginnen. Wauw. Zeewierstokken, iets Madagascariaans. Oh, man. Hoe was? Zo goed. Goed. Vind je het lekker? Seaweed on a stick. Seaweed on a stick. Net als melk. Oké, mijn beurt. Iets regenboog hier. Regenboog. Reuze lollipop. Ik denk dat het de koning der gerechten is. Niet likken. Het is van mij. 3, 2, 1. Smaakt het goed? Ja, Vergeet niet om je op ons kanaal te abonneren. Wacht, hoe zit het met de punten? oh ja. Ik denk dat dit gerecht 80 punten zal zijn. 80 punten. Mijn gerecht is misschien 71. Hoe zit het met olie? Olie bovenop deze cocktail. Probeer het nog een keer. Het is olie. Ik zei dat het olie is. Dat was lekker. Lekkere olie. Dat is lekker. Ik geef voor deze koning der gerechten 100 punten. 100 voor mijn reuze lollipop. Dit is mijn meest favoriete en dit is het minst favoriete. Hoe zit het met jou? Dit is mijn favoriet. En dit is mijn laatste favoriet. Ik ben niet zo boos, echt. De slechtste is deze, wat vreemde groene pasta. En de beste is natuurlijk mijn favoriet, reuze lollipop. Oh, een bistro. Ik heb een beetje honger. Laten we hier een hapje eten. Interessant. Wat een ongewoon, maar mooi interieur. Kijk eens aan. Hey, ik ben hier. Sorry. Ik kan niet geloven dat de kok slaapt tijdens het werk. Pardon, mevrouw. Wat? Ben je aan het slapen?
Word wakker, we hebben onze eerste klant. Deze bistro lijkt verdacht, dus ik ga dit restaurant inspecteren. Word wakker, Eva. Oh mijn god, Dasha, we hebben onze eerste klant. Wat moet ik doen? Ga. Hallo, welkom in onze opblaasbare ballonbistro. Mijn naam is Dasha en ik zal u vandaag bedienen. Oh. Ik wil graag een toast met ei en worst, alstublieft. En kip en groente. En een hamburger, aardappel en frisdrank. Wilt u iets als dessert? Oh, ja, ik neem het ijsje. En een kruidenthee, alstublieft. Goede keuze. Dit is onze bestelling, Eva. Wat? Dit? Ik zal het niet op tijd klaar hebben. Stap voor stap. Maak je geen zorgen, het komt wel goed. Nee, dat gaat niet lukken. Eva, laten we simpele bloem- en kaarsademhaling proberen. Oké, zolang het helpt. Ruik langzaam aan een bloem bij het inademen. En blaas zachtjes een kaars uit bij het uitademen. Ademhalingstechnieken kalmeren je geest en lichaam, zodat je stressvolle situaties kunt aanpakken. Dank je, Dasha. Veel geluk, Dasha. Tijd om te koken. Ei, worst en toast. Uw kruidenthee. Dank u. Eten is klaar. Komt eraan. Best lekker. De service is hier echt goed. Uw bestelling komt eraan. Smakelijk eten. Dank u. Ruikt heerlijk. Waar is dit eten van gemaakt? Hoe eet ik dit überhaupt? Dit is het beste balloneten in de stad. Dus geniet ervan, meneer. Werkt niet. Er zit een vlieg op mijn bord. Er zit een vlieg op mijn eten. Waar? Daar, kijk. Geen probleem. Weg, ga weg. Sorry daarvoor. Het zal niet meer gebeuren. Laten we de ongediertebestrijding beoordelen. Ongediertebestrijding is belangrijk omdat insecten en kleine dieren je eten kunnen bederven en het restaurant vies kunnen maken. Ze moeten het verbeteren. Laten we beginnen aan het tweede gerecht: hamburger, aardappel en frisdrank. Makkelijk. En ja, ik luister graag naar muziek tijdens het koken. Perfect. Wat is deze geur? Oh nee, brand. Wat moet ik doen? Oh nee, het werkte niet. Brand, help, brand. De brand in deze video is niet echt. Hij is gemaakt met graphics en animatie. Blijf veilig. Dasha, help. Wat is die geur? Oh, nee. Wat gebeurt er? Rustig aan, Eva. Ik los dit op. Oh, nee. Klaar. Je moet de
volgende keer voorzichtiger zijn. Volg de veiligheidsregels. Het is belangrijk om ze te volgen en veilig te blijven. Heel slecht. Brandveiligheid is belangrijk in een restaurant. Het betekent dat je voorzichtig moet zijn zodat er geen branden ontstaan en weten wat je moet doen als dat wel gebeurt. Dit restaurant moet beter. Het eten is klaar. Smakelijk eten. Dank je. Oeh. Wat is dit? 1 seconde. Alles is onder controle. Wow! De heerlijkste luchtgemaakte aardappel. Oké. Voedselkwaliteit is heel belangrijk in restaurants om 3 hoofdredenen: gezond en sterk blijven, maagproblemen vermijden en je eten lekker houden. Voedselkwaliteit niet goed. Ga terug. Waarom ben je zo snel? Ik regel dit wel. Sorry, beste gast, dit zal niet meer gebeuren. Het zal maar beter van niet. Laten we de sfeer beoordelen. De sfeer is het gevoel of de stemming die het restaurant aan zijn klanten geeft. Niet goed. Ik hoop dat dit onze klant blij maakt. Het hoofdgerecht is klaar. Kip met groenten. Dank je. Wat is dat? Dit was niet besteld. Dit is een compliment van ons restaurant aan onze gast. Oh wauw, geweldig idee. Wat? Ik heb dit niet besteld. Dit is een compliment van de chef. Oeh, dat is heel lief. Dank je. Sorry voor het ongemak. Er zit een rat in mijn mandje. Haal het er meteen uit. Het spijt me, heel erg. Ik zal alles oplossen. Meubilair. Slecht. Ik hoop dat dit je beste dessert is, Eva. Wauw. Wat een mooie presentatie. Ik heb nog nooit zo'n presentatie gezien. Geweldig. Pak het, pak het. Is het weg? Eindelijk. Dit bistro is geen restaurant. Het is een ramp. Oh, geweldig. Net wat ik nodig had. Kinderen, onthoud altijd, help elkaar en volg de veiligheidsregels. Als er iets misgaat, blijf kalm en werk samen als een team.
is hier aan de hand? Ik hou van roze. Welkom op mijn roze kant. Ik hou van blauw en welkom op mijn blauwe kant. Kom naar mijn blauwe kant. Kom naar mijn roze kant. Wat? Roze kant is beter. Nee, de blauwe kant is de beste. Kies een roze gerecht. Kies een blauw gerecht. Deze. En deze ook. Roze is de beste. Blauw is de beste. Roze, Blauw. roze, blauw. Oh, ik heb een idee. Ik neem ze gewoon allebei en jullie gaan met mij mee. Dasha, waarom heb je ons hier geroepen? Laten we een spel spelen om te ontdekken wat beter is, roze of blauw. Roze, Blauw. steen, papier, schaar, schoenen. Ik hoop dat ze vrienden worden na samen te spelen. Het is jouw fout. Nu is het jouw schuld. Oh nee, het zou een vriendschappelijk spel moeten zijn. Ik heb een beter idee. Ik zal ze laten zien dat roze en blauw even goed zijn. Laten we een grote roze-blauwe toren maken zoals deze. Alex, Vera, kijk naar deze grote toren. Wauw, wauw. Roze ziet er beter uit. Nee, blauw ziet er beter uit op deze toren. Oh nee, niet weer dit. Roze, Blauw. Het was jouw schuld. nee, het was jouw schuld. Nee, jij duwde het. Nee, Geduwd. Oh nee, ik hoop dat ze vrienden worden hierna. Dasha, kies het volgende blauwe gerecht. kies het volgende roze gerecht. Ik wil deze. En deze ezen. Waterijsjes zien er goed uit. Dasha, je moet zelf waterijsjes maken. Wat? Laten we gezonde waterijsjes maken. Laten we Alex en Vera voor de gek houden en deze twee kleuren omwisselen voor de lol. Tijd voor bosbes. Laten we ze nu allemaal in de vriezer leggen. Geniet van de waterijsjes. Ik wil alleen roze. Alleen blauw voor mij, alsjeblieft. Zo grappig. Oh no. Jongens, de kleur maakt helemaal niet uit. Nee. Nee, Omdat blauw en roze allebei goed zijn. dat is beter. Ik denk dat ze allebei vriendelijk worden.
Wauw, ze communiceren. Dat is geweldig. Hey, Dasha, kies het laatste gerecht. Ja, Dasha, alsjeblieft. Hey, Dasha. Hoera. Zo grappig. Niet grappig. Nou, in ieder geval zijn ze nu vrienden. Wel, vriend, laten we deze rommel opruimen.